crew, take your seats. welkom in Amsterdam. Wilt u nog even blijven zitten tot de verlichting van het bordje stoelriemen vast is uitgedaan? En denkt u bij het verlaten van het vliegtuig aan uw persoonlijke eigendom in de stoelzak voor u en in de bagagebakken. En wees voorzichtig bij het openen van de bagagebakken. Er kan altijd handbagage uitvallen. We nemen nu afscheid van u namens Air France, KLM, SkyTeam Partners. Hartelijk
dank en heel graag tot ziens. And ladies and gentlemen, welcome in Amsterdam. Please remain seated until the fasten seatbelt sign has been switched off. And remember to remove any personal belongings from the seat pocket and the overhead luggage bins. Be careful when you open luggage bins because hand luggage can always fall out unexpectedly. We'd like to say goodbye to you now. If Amsterdam is your final destination, wish you a very pleasant stay. And if you're traveling further, wish you a pleasant continuation of your journey. On behalf of Air France, KLM and SkyTeam partners, thank you for flying with us and we hope to see you again on board.